De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Toen Jezus op een sabbat het huis van een van de voornaamste farizeeën binnenging om er de maaltijd te gebruiken, hielden ze Jezus voortdurend in het oog. En daar hij opmerkte hoe de genodigden en de voornaamste plaatsen aan tafel uitzochten, hield hij hun de volgende gelijkenis voor. Wanneer gij door iemand op een bruiloft wordt genodigd, ga dan niet aanliggen op de voornaamste plaats. Want het zou kunnen zijn dat er door uw gasten iemand is uitgenodigd die voornamer is dan gij. En dat degene die u en hem genodigd heeft, u komt zeggen, sta uw plaats aan hem af. Dan zou het ge vol schaamte de minste plaats moeten innemen. Maar wanneer ge ergens genodigd wordt, ga dan op de minste plaats aanliggen. En als degene die u heeft uitgenodigd dan komt, zal hij u zeggen, vriend, ga wat hoger op. Zo zal u de eer te beurt vallen in het oog van allen die met u aanliggen. Want al wie zichzelf verheft, zal vernederd. En wie zichzelf vernedert, zal verheven worden. Hij zei ook nog, en nu tot zijn gastheer, wanneer gij een middag- of avondmaal geeft, nodig dan niet uw vrienden, broers en bloedverwanten uit en ook geen rijke buren, want het zou kunnen zijn dat zij op hun beurt u uitnodigen en dat ge dus terugkrijgt. Maar als ge een gastmaal geeft, nodig dan armen, gebrekkigen, kreupelen en blinden uit. Gelukkig zult ge zijn, omdat zij het u niet kunnen vergelden. Maar het zal u vergolden worden bij de opstanding van de rechtvaardigen. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, het evangelie van vandaag gaat over gastvrijheid. Nou, dat moet ons Limburgers toch bijzonder aanspreken. Limburgers die bekend staan om hun Bourgondische levensstijl, bij die zit toch gastvrijheid in de genen. En de tips die Jezus vandaag ook aan ons geeft lijken zeer praktisch. Zo kunnen we een goed gastheer of goed gastvrouwschap vervullen. Maar de tips snijden toch iets dieper. Eigenlijk willen ze ons uitdagen tot een gepaste levenshouding en een gepaste levensstijl. Jezus vraagt ons niet op de eerste plaats te gaan zitten, omdat het wel eens zou kunnen dat je moet wijken voor iemand die de gastheer of gastvrouw belangrijker vindt. Jezus nodigt ons uit om een gezonde bescheidenheid als leefstijl te hanteren. Geen haantje de voorste, geen hoogmoedswaanzin, geen meilandjesstijl. En misschien denkt u dat veel Limburgers bescheiden zijn, maar is dat ook zo? Bescheidenheid die er enkel is omdat ze verwacht wordt en niet de bescheidenheid die Jezus op het oog heeft, want die ziet bescheidenheid eerder als een levenshouding. Vorige week hoorden we nog dat mensen met een groot ego niet door de nauwe deur konden. Vandaag dat wie zichzelf verheft, vernederd zal worden en vice versa. Mogen we dan niet trots zijn op dat wat we bereikt hebben in ons leven? Wat is daar in hemelsnaam fout aan? Ik denk dat we best wel trots mogen zijn als we iets goeds gedaan hebben. Maar een gelovige beseft en gelooft dat niet enkel zijn verdienste dat is. Dat er altijd iemand is die we daar dankbaar voor mogen zijn. Daar zit dat nuanceverschil waar Jezus op doelt. We mogen trots zijn op wie we zijn en wat we bereikt hebben. Maar we mogen nooit vergeten dat we mensen zijn. En dat we het God dus best kunnen danken dat we in staat waren dit en dat te bereiken. En dat we ook de kansen kregen en in de gelegenheid waren. Mensen die zichzelf een verhoging plaatsen of daarop geplaatst worden door bijvoorbeeld de media, die leren ons elke dag weer hoe relatief dat is. De ene dag hangen alle vlaggen uit en is heel het land in de ban van The Voice. En na wat publicaties over ongepast gedrag gaat het programma van de buis. Idem dito voor sporters, acteurs, zangers, politici en zelfs kerkelijke beambten. Ieder van hen ondervindt vroeg of laat dat succes en aanzien tijdelijk en vergankelijk is. Wanneer wij dus uitgenodigd worden, is dat altijd een geschenk. Het is aan de schenker van het geschenk, en concreet is dat de gastheer of de gastvrouw,
die mag inschatten hoe waardevol het geschenk is. Gaan wij er niet vanuit dat wanneer wij mensen uitnodigen, wij vroeg of laat ook door hen uitgenodigd zullen worden? Is het zelfs niet zo dat wanneer dit niet gebeurt binnen een bepaalde tijdspanne, die mensen ineens afgeschreven zijn en niet meer in beeld zijn voor ons? Jezus laat ons in ons hart kijken en hij vraagt ons waarom wij mensen uitnodigen. Is het ons te doen om die ander of is het alleen maar om onszelf te doen? Doet Jezus hier soms aan muggenzifterij? Want het is toch niet zo verkeerd te wensen dat je uitgenodigd wordt door mensen die je zelf uitnodigt? Luister, daar gaat het toch niet om. Het gaat om die grondhouding waaruit we mensen uitnodigen. Hij wil ons die houding van onze God doen leren kennen. God zal mensen altijd uitnodigen. Maar hij zal hen nooit verplichten die gastvrijheid te beantwoorden. Gastvrijheid op Gods wijze is altijd geven om niet. En nooit om er zelf beter van te worden. De liefde van een christen voor de ander kan dus nooit enkel berekenende liefde zijn. Wij zijn medemensen die opgeroepen te zijn om voor elkaar te bestaan. En we weten het toch zo goed. Want we vieren het steeds in de Eucharistie. Mijn leven voor jullie gegeven. Mijn bloed voor jullie vergoten. Wie zich geeft, die leeft. Amen.